Staatssecretaris zwaar onder vuur in kazernedebat. Het is donderdag 20 februari. Dit is Zeeland Nu. Visser biedt Zeeland excuses aan. 1 jaar geëist voor doodrijden echtgenoot. En krijgt Zeeland een pretpark à la Efteling. Dag dames en heren. Keiharde woorden en felle Kamerleden vandaag in het debat over het voorgenomen besluit om de marinierskazerne niet naar Vlissingen te verhuizen. Kamerleden hadden geen goed woord over voor de staatssecretaris van Defensie, Barbara Visser. De staatssecretaris heeft de Zeeuwen een rotstreek geleverd. Het is een botte wijze van besturen. Het is niet normaal. Het is niet te verteren. Het is onbehoorlijk. Zeeland is geschoffeerd. De belangen van de regio worden ondergeschoffeld. Onbehoorlijk bestuur, dat is wat hier aan de orde is. Felle woorden van oppositiepartijen over het handelen van staatssecretaris Visser. Dat zij heeft gelogen tegenover Zeeuwse bestuurders over alternatieve locaties voor de kazerne. Dat roept grote verontwaardiging op. En daarmee, voorzitter, is de Zeeuwen door de staatssecretaris willens en wetens een rad voor ogen gedraaid. Zeeland is bewust om de tuin geleid. Dit is gewoon een vette onvoldoende. Coalitiepartijen stellen zich daarentegen milder op. Ik ben vooral teleurgesteld. En ik vind het jammer dat we nu hier staan met het proces wat we nu bezien. De staatssecretaris gaat door het stof. Als ik er nu op terugkijk, voorzitter, had ik Zeeland en uw Kamer mee moeten nemen in die twijfels. Als je een besluit uit 2012 wat wil heroverwegen, dan moet je ook goed je huiswerk doen. En dat huiswerk heb ik gedaan, alleen daar heb ik Zeeland niet bij betrokken. En daarmee ook niet uw Kamer. En dat had ik wel moeten doen, voorzitter. En dat is ook oprecht nogmaals mijn excuses daarvoor. En we gaan naar Den Haag, want daar is voor ons Ariane Laforte. Ariane, wat kan Zeeland met deze excuses? Ja, veel excuses inderdaad. We hebben hier zitten turven, zou 17 tot zelfs 19 keer excuses zijn aangeboden door Barbara Visser aan Zeeland. Zoveel zelfs dat op een gegeven moment de Kamervoorzitter Ariep zei dat het een beetje gênant werd. En de staatssecretaris aanmoedigde om toch vooral door te gaan met haar betoog. Naast mij staat de Vlissingse burgemeester Bas van den Tiller. Meneer van den Tiller, ja, veel excuses. Maar ja, het debat wordt gezegd uiteindelijk slappe hap. De staatssecretaris blijft zitten en Zeeland staat met lege handen. Ja, inderdaad is Kamerbreed wel erkend dat het proces wat gelopen is, dat de manier waarop met Zeeland, met Vlissingen, met de regio is omgegaan echt fout was. Maar wat kopen we daarvoor? Dat werk begint natuurlijk nu nog. We hebben deze uitspraak van de Kamer nu gehoord. En het echte werk met de speciale adviseur gaat nu pas beginnen. Vanochtend stapten zo'n 130 Zeeuwen en bestuurders in de bus om dit Kamerdebat in Den Haag bij te wonen. Wij worden eigenlijk gebruikt voor een soort afvalputje, maar dat gaan we niet doen. Wij zijn trots op onze provincie. We gaan gewoon door. Lukt door het emergo. Politiek Den Haag moet begrijpen dat Nederland uit meer bestaat dan Holland alleen. Maar als oud-marinier, wat doet het met u, dit hele verhaal? Ik heb in 2012 heb ik de vorige Janine Hennis Plasgaard een beeldje aan mogen bieden bij het ondertekenen in Vlissingen. En ik ga straks, als het doorgaat, als het niet meer doorgaat, ga ik nu de minister een briefje schrijven dat ik het terug wil hebben. Ik ben namens heel Zeeland zo boos. Ik vind het zo droevig. We zijn zo beduveld, bedonderd door Den Haag. Ik vind het echt vreselijk. De antwoorden zijn bijzonder slecht en heel erg ontwijkend en boetekleed. Tot nu toe komt ze hiermee weg met het woordje sorry. Ja, en veel verder komt de Kamer hier ook niet met alle oppositiepartijen. Dus ja, ik heb niet zo'n goed gevoel eerlijk gezegd. Veel wol en weinig breien. Ja, Ariane, veel wol, weinig breien. Er werd veel gezegd, maar wat gaat er nu concreet gebeuren? Ook die vraag zou ik graag willen neerleggen bij de Vlissingse burgemeester Bas van den Tiller. Meneer van den Tiller, duidelijk is dat voor de zomer dat Zeeland een beetje weet waar het aan toe is, hè? Ja, wat je nu ook wel voelde in de Tweede Kamer, en ik denk dat we daar wel blij mee moeten zijn, is dat de Kamer erkent dat die compensatie heel belangrijk is. Dat die snel en concreet moet komen. Daarbij wordt gedacht aan voorjaarsnota, voor de zomer duidelijkheid. Maar duidelijk mag ook zijn, die speciale adviseur van de regering gaat een stevige klus krijgen. Want het herstellen van het vertrouwen begint met de gesprekken met hem of haar. Duidelijk is in ieder geval dat zo'n beetje
aan het einde van de voorjaarsvakantie of net na de voorjaarsvakantie, dat dan duidelijk moet worden wie die speciale adviseur gaat worden. Die gaat bemiddelen tussen Zeeland en Den Haag over die compensatie. Vanuit Den Haag, Ariane, dankjewel. Tegen een 68-jarige vrouw uit Sint-Jansteen is een jaar gevangenisstraf geëist, waarvan 4 maanden voorwaardelijk. Ze zou haar echtgenoot hebben doodgereden op een parkeerplaats in juni 2018. Er is die avond een feestje bij de voetbalvereniging. De man en de vrouw hebben allebei gedronken. De vrouw wil naar huis, maar het stel krijgt ruzie op de parkeerplaats. Vermoedelijk omdat de man niet wil dat de vrouw met alcohol op achter het stuur kruipt. Dat doet ze toch. Ze stapt in de auto en rijdt wat voor en achteruit, waarbij de man ten val komt. De vrouw rijdt naar huis en laat de man in hulpeloze toestand achter. Ze beweert dat ze hem niet heeft zien staan. De man overlijdt later aan zijn verwondingen in het ziekenhuis. De vrouw was tijdens de zitting erg emotioneel. Over 2 weken doet de rechtbank uitspraak. Nu nog leeg, maar dit weekend is het hier in Café De Goede Verwachting in Leeuwerdorp bomvol tijdens de carnaval. Gezellig, maar die drukte brengt ook nadelen met zich mee. Zo waarschuwt de politie voor vals geld. Horeca-ondernemers moeten op hun hoede zijn. Het is eigenlijk maar een kleine moeite om het even door te halen. Nou is die kleine moeite met de carnaval iets anders. Maar dan wordt het iets extra. Er willen natuurlijk mensen voor je staan te wachten en te gillen, zeg maar zeggen. Dan moet het snel en snel. Maar toch moet je de discipline opbrengen om het toch even te doen. Maar je weet het maar nooit. Vorig jaar is in Zeeland in totaal 86 keer betaald met vals geld. En dat is fors meer dan het jaar ervoor. Nepgeld is eenvoudig online te bestellen. Maar je kunt het ook wel makkelijk herkennen. Vaak staat er movie money of fake money op de biljetten. Het aantal WW-uitkeringen is in januari met bijna 20% gedaald ten opzichte van januari vorig jaar. In totaal krijgen nu 4100 Zeeuwen een werkloosheidsuitkering. Dat is 2% van de beroepsbevolking. De daling betekent trouwens niet dat iedereen die uitgestroomd is weer aan het werk is. Een WW-uitkering kan ook beëindigd worden omdat de maximale uitkeringsduur is bereikt. Voetbalclub Vlissingen krijgt een punt in mindering en een boete van €100. De KNVB straft de club daarmee vanwege een opstootje in de wedstrijd tegen FC Boshuizen eind januari. Ook de tegenstander krijgt ditzelfde strafvoorstel en VC Vlissingen is al akkoord gegaan. 2 spelers van Vlissingen kregen rood bij het incident. De aanklager amateurvoetbal wil hen een half jaar schorsen en de uitspraak daarover volgt later. Vanuit een achtbaan uitkijken over de Westerschelde. Terwijl er in Den Haag fel gedebatteerd wordt over de afgeblazen marinierskazerne voor Vlissingen, wordt er ook gefantaseerd over een andere bestemming voor het terrein. De directeur van offshorebedrijf Oos International uit Sieruskerke is bezig om een pretpark naar Zeeland te halen en het terrein van de kazerne zou een mogelijkheid kunnen zijn. Het zou een themapark moeten worden, gebouwd door Chinese investeerders, half zo groot als de Efteling. Oos noemt de kans redelijk groot dat het plan gaat lukken. Wel nog even geduld. Over 5 tot 7 jaar zou de bouw van het attractiepark moeten beginnen. Hoe zag Noord-Beveland eruit voor 1530? Dat wordt op dit moment onderzocht. De geschiedenis van de gemeente is nu eigenlijk niet compleet. In 1530 kwam het eiland onder water te staan door de Sint-Felixvloed. En over de tijd daarvoor is vrijwel niets bekend. De geschiedenis van na 1600 die kennen we wel. Maar het totaalbeeld van Noord-Beveland kennen wij dus niet. Het is eigenlijk gewoon inderdaad een witte vlek, een beetje. En met behulp van dit onderzoek proberen we die witte vlek zoveel mogelijk in te vullen. Dus het is fragmentarisch zoeken in kloosterarchieven, nou overal. Om te kijken tot we zo'n compleet mogelijk plaatje kunnen krijgen. Oh, wat goed. Even mijn handschoentje aan doen. Ja, een beetje respect voor de documenten hebben. Zo is dat, hè? De gemeente heeft historicus Arie van Steensel gevraagd om dit onderzoek te verrichten. Hij vindt het een uitdaging om al die witte vlekken op te sporen en de geschiedenis van het eiland bloot te leggen. En ik denk ook wat leuk is dat er is heel veel onderzoek gedaan in de afgelopen jaren, ook naar het Noordzee-kustgebied. En daarin focussen mijn collega's natuurlijk vaak op de grotere eilanden waar meer bekend over is. Maar het is denk ik ook een mooi moment om Noord-Beveland dus in dat bredere kader te plaatsen. Er is helaas veel literatuur over de oudste geschiedenis van Noord-Beveland verloren gegaan.
Van Steensel zal meerdere informatiebronnen met elkaar moeten verbinden om een compleet overzicht te krijgen. Het merendeel in het archief en in bibliotheken. Dat is voornamelijk buiten Noord-Beveland. Maar ik ben ook bezig om eens goed naar de archeologische vondsten te kijken. Om ook een deel van de geschiedenis van het landschap te vertellen. Dus dat gebeurt ook in het veld. Er wordt momenteel op verschillende locaties op Noord-Beveland ook archeologisch onderzoek gedaan. En volgens archeologe Miranda van Horen de Lange kan dit belangrijke informatie opleveren. We zijn vooral aan het kijken nu naar de polders tussen Koningsplaat en Cats. Omdat we daar hebben ontdekt dat er op 40-50 centimeter een puntgaaf middeleeuws landschap ligt. Er worden nu boringen gezet om te onderzoeken waar huizen hebben gelegen, boerderijen, molens, kloosters, dorpen. En we willen eigenlijk gewoon weten waar ze hebben gelegen, omdat we ze dan ook beter kunnen beschermen. En omdat eigenlijk elk graankorreltje wat we bij die dorpen aantreffen, die kunnen informatie leveren over hoe mensen leefden, wat ze verhandelden, hoe ze woonden. Dat is gewoon een belangrijke aanvulling voor de geschiedenis van Noord-Beveland. Een mooi voorbeeld is bijvoorbeeld dat in de late middeleeuwen Cats eigenlijk het politieke centrum van Zeeland was. Omdat dat centraal lag tussen de grote eilanden. Het was eigenlijk geografisch gezien het centrum van Zeeland. Makkelijk toegankelijk over water. Dus wellicht moet ook het provinciehuis teruggezet worden in Cats. Alle waardevolle informatie die het onderzoek oplevert, wordt ook gebruikt om de archeologische vondsten te beschermen. Als er dorpen liggen waar heel veel informatie te vinden is en er is een ontwikkeling voorzien, dan willen we dat wel graag van tevoren weten en dan kunnen we ook eisen stellen aan die ontwikkeling. Bijvoorbeeld door geen bouwvergunning te verlenen. Ja, of inderdaad dat ze hun funderingen anders leggen. Daar kan je eigenlijk al heel veel mee doen. Dus op die manier kan je toch die archeologische waardevolle resten bewaren en ook je ontwikkeling door laten gaan. Alle resultaten worden uiteindelijk verwerkt in een kroniek over de geschiedenis van Noord-Beveland. En dat komt, als het goed is, eind van het jaar uit. En dan sluiten wij ons 25-jarig bestaan als gemeente Noord-Beveland af. Wolkenvelden vandaag, afgewisseld door wat zon en lokaal een bui. Het werd 10 à 11 graden. Morgen is het vrijwel overal droog met veel opklaringen. Morgenavond is er kans op een bui. De wind blijft stevig waaien. Nu een nieuw programma op Omroep Zeeland, De Laatste Getuigen. Een serie met ooggetuigen van de Tweede Wereldoorlog. Vandaag het verhaal van Leen Becu uit Katzand. Op verzoek van het verzet speelde hij informatie door over de Duitsers in Zeeuws-Vlaanderen. En dan kreeg je bericht, pak de trein van zo laat en daar staat die en die. En dan deed ik dat tussen mijn boterham, die papiertjes. Ook niet slim, dacht ik, want die Duitsers zijn ook niet gek. Die weten goed dat als ik wat uitvreet, dat het ook tussen mijn boterham kan liggen. Ja, een indrukwekkende serie, De Laatste Getuigen. Nu hier op Omroep Zeeland. En daarmee zijn we aan het einde van Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.